Ja, goejoen allereer hier in de Seel. Het is Valentijnsdag en Jim ben hier. Dus wat zei dat Jim? Weet ik net. In ieder geval van harte welkom. Meest natuurlijk van harte welkom. Als je hem zeggen via Facebook, Bigeleaks, dan kun je hem reacties aan. En daarvoor hebben we daar Jasmine. Jasmine, hoi. Hallo allemaal. Zeg Jasmine, wat kunnen mensen allemaal doen en waar ga jij op letten? Waar ik op ga letten is de leukste reacties. Want we gaan natuurlijk vragen beantwoorden in de uitzending. Superleuk. En onder de beste reactie die wordt geplaatst, hebben we nog een prijs. Je kan namelijk een tegoedbon winnen van €50 voor easytoys.nl. Wauw, oké. Nou, dat kunt u vanzelf, kun je waarschijnlijk wel rieden wat dat is. Dus reageer, liet je een vraagje en beziek hem zo gauw mogelijk in de uitsturing. Ik sprak even Fries. We zijn een tweetalig programma, dus spreekt u geen Fries? Kijk dan even iemand aan waarvan u denkt dat hij Fries is en die wil dan misschien wel helpen. Binnen jou een Fries en praten jou geen Nederlands, of weet je net hoe dat mat? Zet dan even iemand aan die het Hollands uitzet en die wil je dan misschien wel helpen. Ja? Ik had Jim hier in de zaal vragen, nou, ook als jullie hier in de zaal vragen hebben, steek gewoon even de hand op, want dan komt Marianne, die daar staat. Hallo Marianne. Hoi. Alles goed? Jazeker. Was nou ik wel €50 winnen voor een tegoed bij een niet nader te noemen erotische webshop? Ja, zeker. Zeker. Want dat mooi. is een bedrag dat net mis is. Nee, inderdaad, dacht ik. Marianne Dat is is een hier... hele leuke ding, maar dan. Ik bedoel maar. Marianne is hier dus Jim vraagt op antwoord en zal ik een perpeteren horen. We hebben een heel breed programma. Maar we gaan eerst even een onderzoekje doen. We gaan eerst even een onderzoek doen. Dat kun je thuis mee doen. Dat kunt u thuis mee doen, maar ook hier in de zaal. En wat u daarvoor moet doen is even de mobiele telefoon pakken. Die heeft u allemaal wel en zorg dat u een beetje te goed heeft voor internet. En dan gaan we eens even fullscreen. Kijk eens. Hierboven staat ga naar www.menti.com en gebruik dan die code 898097. Ga naar menti.com. En gebruik de code 898097. Snapt iedereen dat? Ja, kijk eens aan. Dus, voor de meesten thuis. Het stiert nou goed is in beeld. Menti.com en dan 898097. Menti.com 898097. Dan verschijnen daar vragen die kunt u gewoon achter elkaar gaan beantwoorden. En het antwoord geven. Ja, het is volledig anoniem. Jullie komen niet... En vul hem in. Ja, want jullie komen niet met foto en al in beeld, et cetera, van wie heeft wat gezegd. Dan laat ik even zien. Kijk, dat is vragen stromen, antwoorden stromen En wees binnen. eerlijk, hè? Wees eerlijk. Ja. Kijk eens. U kunt verder klikken naar de volgende vraag. Het zijn 3 vragen in totaal. Kijk even hoe het gaat met de... Even kijken hoor. Ja, dat was de eerste vraag. Heeft u een seksspeeltje? Die is al goed beantwoord. Komt u wel eens op Pornhub? Ja. Eén iemand per ongeluk. Heeft u wel eens een naaktfoto verstuurd? Daar gaan we zo toch even op terugkomen met een van onze eerste gasten. Wij zijn ook de straat op geweest als het gaat over dat naaktfoto versturen. En... daar hebben we even een filmpje van gemaakt. Want dat hebben we gewoon even gevraagd. Dus daar komt ie. Hi, hebben jullie wel eens een naaktfoto ontvangen? Nee. Ja. Ja? En een naaktfoto gestuurd? Nee. Dat niet. Nee, ik allebei nee. Ik ben heel netjes. Nee, Dat niet. nee. Waarom niet? Ik vind niet zo fijn als mensen naaktfoto's van mij hebben. Ik heb ze nog nooit zelf gestuurd. Seks dan via de telefoon, via WhatsApp of bellen? Helemaal geen interesse meer in. Nee. Dank u wel. Met de leeftijd te maken hebben misschien. Ja? En vroeger dan? Nee, ook niet hoor. Nou, toen deed men dat niet. Nee? Nee, en die toegankelijkheid was ook niet zo groot. Nu zitten ze met Snapchat en overal mee en dat was vroeger niet, hè? Nee, daar zijn wij niet van die generatie. Nee, die is van heel straf. Hey, heb je wel eens een naaktfoto ontvangen? Nee. Wil jij laat? Nou, nee. Nee? En Alleen maar met een
Broeken. Niet via WhatsApp. Via wat dan? Snapchat wel. Ik niet. Ja. Ja. En zelf opgestuurd? Nee. Nou, dat is dan toch heel interessant, want wel ontvangen, maar niet gestuurd. Dus ja, wie zijn dan die mensen die sturen en wie zijn dan wel die mensen die sturen als je het vraagt? Nou goed, Marianne, zou je toch eens in de zaal willen vragen of er mensen zijn die wel iets willen vertellen over deze 3 vragen? Bijvoorbeeld over het seksspeeltje. Wie zei daar ja en wie wil er iets over vertellen aan Marianne? Ja, wie wil daar iets over vertellen? Het waren er 4. Het waren er 4. Ik hoef er maar 1. Dan Pornhub. Pornhub. Wie was er per ongeluk op Pornhub? Dat wil ik wel even heel graag weten. Wie was er per ongeluk op Pornhub? Nou, niet iemand die in de zaal zit blijkbaar. En wie was er? Wie komt er wel eens op Pornhub? En durft daar gewoon ook even iets Kijk. over te vertellen. Ja, hier Marianne. Een hier, handje, deze tafel. hier. Ja, Ja, hoor. handjes, fijn. Hi, vertel. Jij zit wel eens op Pornhub. Nou, wel eens. Nou ja, wel eens. Niet heel vaak, maar het is geen taboe of zo, naar mijn idee. Oké, en jij ook? Ja? En ja, nee, heel eerlijk. En je komt daar ook eerlijk voor uit. Mag ik dan ook gewoon vragen, wat kijk je? Poeh, wat kijk ik? Jezus, ja, geen idee. Nou, Jezus denk ik niet, maar... Maar, porno, ja. Van alles wel eigenlijk. Ja, niet specifiek. Ik heb geen fetish of zo, wat dat betreft, dus... Oké, ja, helder. En jij? Ik ook niet. Ja, porno. Top. Nou, Goed, en dan de vraag over de naaktfoto's. Wie had die wel eens verstuurd? Handen omhoog. of per ongeluk? Ja. Bij mij is komen zitten Irma van Stijn. Irma, pak deze mic. Dan kunnen we jou ook horen. Vertel eens wat jouw beroep is en wat je doet. Ik ben psycholoog en seksuoloog. Ik heb een praktijk hier in de stad, in Leeuwarden, vlakbij. En in dat vak spreek je eigenlijk vooral mensen die ook wat problemen hebben rondom seksualiteit. En nu hebben we dus net die vragen gesteld. Mm-hmm. En dat waren, toen men anoniem kon antwoorden, kwam men er vooruit. Toen we toch Marianne even de zaal instuurden, kudo's voor jullie dat je er gewoon vooruit komt. Helemaal goed. Maar ja, toen waren mensen lang niet zo bereid om erover te spreken. Het is zoveel op tv geweest, het is zo gewoon geworden, het is zo beschikbaar. Waarvan waar dan toch nog die schroom, denk je? Nou, het is veel op tv, maar er is toch een enorm taboe om daarover te spreken. Hè? Dat doen we gewoon niet, dus compliment. We hebben het straks nog even over de werkelijke cijfers van porno kijken. En die zijn vele malen hoger als nu lijkt in de zaal natuurlijk. Ja, want laten we die cijfers er even bijpakken. Die hebben we op een rijtje gezet. Dit is dus de vraag over seksspeeltjes. Nou, dan zien we dat vooral bij jonge vrouwen ze voorlopen op mannen. En zo langzamerhand in de leeftijdsklasse loopt het wat gelijk op. En Kitty zit er een klein beetje voor. Maar bij mannen tussen de 70 en 80 lopen de mannen voor met seksspeeltjes. Ja, je ziet vrouwen veel vrouwen proberen te experimenteren met seksspeeltjes omdat het makkelijker leidt tot een orgasme. Voor mannen is een orgasme krijgen vaak veel makkelijker dan voor vrouwen. Die moeten toch een beetje zoeken, hoe werkt dat nou precies? Een man heeft vanaf een klein kind al zijn piemel in zijn hand, zeg maar. Voor vrouwen is dat niet zo. En dan is het spelen met de vibrator en het kijken hoe kan je tot een orgasme komen, gaat met een speeltje heel wat makkelijker dan met een man. En nu zien we ook dat bij jonge vrouwen tussen de 18 en 24 speelt dat. Is dat überhaupt omdat ze bijvoorbeeld in die fase zitten van het ontdekken van seksualiteit? Of is dat omdat ze in een andere tijd groot zijn geworden en het normaler is? Nog eens, wat is precies de vraag? De jonge vrouwen tussen 18 en 24 staat 30%. Dat is de helft meer als dat is bij jongens op die leeftijd. Heeft dat te maken met deze tijd? Dat het gewoon veel makkelijker is om aan te komen en dat er misschien minder taboe op heerst? Is dat het? Of is het omdat ze dan precies in de leeftijd zitten dat ze zich seksueel ontwikkelen? Nou, dat weet ik niet. Ik denk beide. Het is natuurlijk een leeftijd dat je nieuwsgierig wordt. En er is natuurlijk wel veel meer te vinden op internet. Er is nu bijvoorbeeld ook een prachtige site voor vrouwen. Heet Oh My God, Yes. En dat leert je hoe je tot een beetje handig tot een orgasme kan komen. Want heel veel vrouwen zijn echt onhandig daarmee. Komen die dan ook bij jou? Ja.
En denk je wel eens van, goh, je hebt helemaal geen probleem, je moet gewoon even dit doen en dan ben je na een uurtje bij mij klaar? Of zit het vaak soms dieper? Klaar? Ja. Nou ja, bij wijze van spreken. Hè? Ja. Weet je, of het een probleem is, dat bepaalt die vrouw zelf natuurlijk. Maar mensen ervaren het wel als een probleem. We leven in een wereld waarin heel veel seks op tv is. Alles moet kunnen. Maar in werkelijkheid is dat niet zo. En dan heb je toch het gevoel dat je een probleem hebt. Oké, dus een probleem kan ook een soort komen aanwaaien omdat je niet voldoet aan het beeld wat je wordt geserveerd. Precies, ja. Heb jij dat dan wel door? Zie jij dat dan bij mensen? Van, goh, misschien moet je eens anders naar tegenaan gaan kijken? Ja, ik denk dat een groot deel van mijn werk is om te normaliseren wat vrouwen ervaren. Dat een lijf een gewoon lijf is. En een lijf wat je op tv ziet vaak bewerkt is. Bijvoorbeeld, ik sport hier in de sportschool. Hoeveel jonge dames niet onder de douche gaan omdat ze zich schamen voor hun lijf, zeg maar. Zich niet mooi voelen. Terwijl het gewone lijven zijn. Dus ja, dus mijn vak is eigenlijk normaliseren wie ze zijn. En dat ze dat mooi kunnen vinden. Ja. Dus seksuoloog misschien in het verleden was emanciperen en nu is het normaliseren geworden. Nou, dat heb je mooi gezegd. Die houden we erin. One line, die kan op een sticker. We kijken even naar de volgende. Porno kijken uit onderzoek. Mannen 71%, vrouwen 29%. Ik vond de score voor vrouwen wat laag hier. Hoe weten we dat deze cijfers kloppen? Hier wordt ja geroepen. Nou, de cijfers in deze zaak kloppen denk ik niet. Als je rechtstreeks aan iemand vraagt, kijk jij porno, dan zullen de meeste mensen, zeker vrouwen, nee zeggen. Die cijfers die komen uit een groot onderzoek. Ik geloof 80.000 mensen landelijk onderzoek. Dus dat zijn wel kloppende cijfers. En dat zijn ook cijfers die mensen schriftelijk hebben gegeven. En hoe weet je dan dat ze daar wel de waarheid zeggen? Ja, dat weet je ook nooit helemaal. Dat weet je nooit helemaal. Oké. Maar toch is het een betrouwbaar onderzoek? Ik denk dit soort aantallen dat het redelijk betrouwbaar onderzoek is. Ja. Wat zegt dat, dit grote verschil tussen... ligt dat aan de porno die wordt aangeboden of is het gewoon interessanter voor mannen? Nou, ik denk dat het... mannen gaan sneller naar porno kijken, denk ik. En waarom dat is, mogelijk hebben ze wat meer testosteron, zijn wat meer gericht op lust. Maar de vrouwen die dat doen... Kijk, hoe meer porno je kijkt, hoe seksueel actiever je wordt. Dus het is ook zo dat sommige mensen denken... als je naar porno kijkt, dan heb je niks meer over voor je partner. Dat is een grote onzin. Dus het is niet als van als je gaat eten en je bord is leeg, dan zit je vol. Nee, bij seksualiteit is het zo. Hoe meer je ermee bezig bent, hoe seksueler je wordt. Nou, dat is misschien een goede tip voor de mensen in de zaal of thuis. Ja. Niks mis mee, heel gezond. Pornhub. Volgende, een naaktfoto verstuurd. 7% bij mannen, 8% bij vrouwen. Zijn dit ook betrouwbare cijfers of is dit wel het allermoeilijkste om vooruit te komen? Ja, daar zit wel wat schaamte op. Overigens is er in het algemene cijfers, onder de jongeren is dit hoger. Hoe komt dat? Ja, jongeren zijn gewoon veel meer geneigd om hoe die mevrouw het mooi zei, hoe zei ze het ook alweer? Snapchat, ja. Hadden we vroeger niet, we vroeger niet, nee. Dus zeg maar onder de 25 is het geloof ik 25% ongeveer. Ja. En ik weet dat de Rutgers Stichting heeft ook al voorlichting erover. Maak wel een foto van je lijf, maar zorg dat je hoofd er niet op staat en zo. Ja. Maar heb je wel eens gevallen gehad van bijvoorbeeld meisjes die een naaktfoto hadden verstuurd, die daarna is verspreid, hè, dat merk je ook, die daardoor in de knoei zijn gekomen? Ja, zeker. Dat is echt heel akelig. Dat is echt traumatisch. Dan heb je de neiging om van de school af te gaan waar dat is verspreid. Dus je schaamt je echt dood. En betekent dat dan ook dat ze daardoor zeg maar een soort van door die nare ervaring invloed heeft op hun seksleven en daardoor relaties en et cetera? Ja, dat kan. Dat hoeft niet. Hè. Nare ervaringen, dat kunnen verkrachting zijn of zoiets. Dat kan behoorlijk doorwerken in de rest van je leven. Maar dat hangt ook een beetje af van hoe je verder in elkaar steekt. Qua persoonlijkheid, hoe vitaal, hoe veerkrachtig je bent, zeg maar. Ja. Die vorm van digitale seks en het ook bijvoorbeeld videochatten met elkaar of via de webcam of foto's sturen. Dat is eigenlijk nog vrij nieuw, zeg maar. Hoe beïnvloedt dat bijvoorbeeld bij jongeren de beleving van seksualiteit? Nou weet je, het kan natuurlijk een leuke meerwaarde zijn. Dan is het mooi. Maar doe je dat alleen maar via je telefoon of alleen maar via de computer, dan gaan we een beetje naar Japanse toestanden. En dat zijn?
nou, dat we elkaar niet meer in de ogen durven kijken en ons kwetsbaar durven opstellen en gewoon contacten maken, dan wordt het natuurlijk wel heel mager. Dan gaan we de kitties nodig hebben. Nou, Kitty gaan we het zo meteen nog over hebben. Ze zit daar. U mag nu alvast gaan nadenken. Straks mag Kitty even aangeraakt worden als u denkt, die kans wil ik grijpen. Ze is helemaal schoon en ze is wel tweedehands, maar helemaal schoon. En komt weer te koop op Marktplaats. Bedankt Irma. Irma blijft hier de hele avond lekker zitten bij mij op het podium. Marianne. Ja, dankjewel. Mij. Mij. We hebben het net gehad over digitale seks. Maar ik heb hier naast me Sabine van den Berg, auteur van de trilogie Zien, Horen, Zwijgen. En genomineerd voor Gronings Beste Boek. Gefeliciteerd. Vandaag bekend geworden. Hartstikke leuk. Ja, goed. Dat is allemaal digitaal. Jouw boeken staan bol van de seks. Heb ik begrepen? Seksuele lading. Doet jouw microfoon? Ja, ik weet niet. Doet hij het? Ja. Hij doet het wel. Perfect. Ja, seksuele lading. Nou heb ik begrepen dat jij heel lang hebt gedaan over deze boeken. Ja, het zijn 3 boeken in totaal. En ik heb in meer dan 15 jaar erover gedaan. Dus mijn eerste 2 romans zijn ook in opgenomen. En een derde boek erbij. En samen vormen ze 1 boek. En dat is Zien, Horen, Zwijgen. En toch even het haakje naar technologie. Ja. Zou dat nou niet sneller kunnen met een robot of zo? Ja, er zijn schrijfrobots tegenwoordig. En je zou bijvoorbeeld mijn hele oeuvre aan zo'n robot kunnen geven. Ja, precies. Dat je zegt van, ik wil een boek hierover schrijven. Nou, ze kunnen nu volgens mij alleen nog maar een hoofdstuk in de stijl van schrijven. Maar ik denk dat een robot nu tenminste nog niet de subtiliteit heeft om familieverhoudingen aan te voelen bijvoorbeeld. Of wat nou broeierig is. Ja, en wat seksuele lading is. Want in mijn boeken gebeurt feitelijk helemaal niet zo heel veel. Maar is er gewoon. Het is vooral de lading en de sfeer die je oproept, denk ik. Ja, en de familieverhoudingen. Ik denk ook dat een robot daar nog niet veel kaas van heeft gegeten. Ja, want die zijn heel belangrijk. Ja, want er komt bijvoorbeeld een driehoeksverhouding in voor. Tussen een vader, een dochter en een neef. En de dochter die flirt met de vader. Nou, dat vinden wij ongemakkelijk. Maar een robot die heeft daar nog helemaal geen gevoel voor, denk ik. Hè? Denk ik dan nu. Misschien over 50 jaar wel. En de vader heeft een oogje op de neef. De neef ziet iets in de dochter en in de vader. Dus ze zijn allemaal met elkaar in de weer. Allemaal verbonden met elkaar. Ja. Je gaat een stukje voor ons voorlezen. Ja, heel graag. Dames en heren, Sabine van den Berg. Dank u wel. Even. Hugo en ik liggen in de tuin naast elkaar. Hij heeft zijn armen onder zijn hoofd. Een van zijn ellebogen raakt mijn hoofd. Zijn ogen zijn gesloten. Een krachtig gezicht heeft hij, als van een Romeinse keizer. Ik kijk in de zon, expres. De gele bal die op mijn netvlies brandt, achtervolgt me nog minutenlang bij alles waarnaar ik kijk. Ik ga op mijn zij liggen, met mijn rug naar hem toe. In de deuropening staat mijn vader. Hij moet daar al een tijdje staan, want hij lacht betrapt wanneer onze blikken elkaar kruisen. Even kruipt er een rilling over mijn rug. Ik ga rechtop zitten en lach uitnodigend. Kom erbij, papa. Hugo opent zijn ogen. Hij haalt gehaast zijn armen onder zijn hoofd vandaan en draait op zijn buik. Dag, oom Johan. Dag, kinderen, zegt mijn vader. Komt u nou? Ik klop op het gras naast me. Mijn vader loopt met langzame passen op ons toe. Hij draagt een lichte katoenen broek en een donkerblauw polo-shirt. Zijn gebruinde armen bewegen overdreven heen en weer tijdens die paar stappen, alsof het gras een moeras is waar hij doorheen moet waden. Op handen en knieën spreid ik een extra handdoek voor hem uit. Zo, nou wordt uw broek niet vies, zeg ik vlemerig. Zijn blik blijft op mijn nagenoegd naakte lichaam rusten, op het spleetje tussen mijn borsten als ik voorover buig. Hij zucht en laat zich vanuit een hurkzit op de handdoek vallen. Hij trekt zijn veters los. Uiterst traag stroopt hij de randen van zijn sokken omlaag, alsof het een ingewikkeld karwei is waarbij je goed moet nadenken. Mijn handdoek ligt tussen die van Hugo en hem in. Zover ik weet, heb ik alleen als kind een paar keer aan het strand naast mijn vader gelegen. Hugo's ogen blijven geopend, alert en niet begrijpend. Ik glimlach naar hem.
Mijn vader kijkt naar zijn eigen tenen, die hij op en neer beweegt in het gras. Het is erg warm. Waarom doet u niets uit? U bent altijd binnen een paar minuten bruin. Mijn vader trekt zijn polo-shirt over zijn hoofd. Te snel. Hij vergat de knoopjes van zijn boord los te maken. De kraag blijft achter zijn kin haken. Ik help u wel. Ik bevrijd hem uit zijn shirt. Mijn vader glimlacht beschaamd. Zijn haar steekt verward alle kanten uit. Ik ga op mijn buik liggen. Kijk opzij naar Hugo. Zijn gezicht drukt verbazing uit. Misschien wilt u nu even mijn rug insmeren? Ik reik mijn vader de fles zonnebrandcrème aan. Ik hoor hoe hij kucht. Het duurt lang voor ik zijn handen op mijn rug voel. Hij heeft de crème eerst warm gevreven met zijn eigen handen. Grote kans dat Hugo dat niet zou doen. Die zou het spul zo boven op mijn rug hebben uitgeknepen. Al die tijd kijk ik naar Hugo. Hoe hij roerloos naast me ligt, met opengesperde ogen, die onophoudelijk de bewegingen van mijn vader volgen. Applaus. Ja. Dankjewel Sabine. Succes met de narratie. Ja, en na 15 jaar die boeken klaar. Succes met de volgende reeks. Ja. En ik hoop dat je de prijs voor het beste Groningenbroek gaat winnen. Achter jou is Jasmine. Dus we gaan even naar Jasmine toe. Want ik had begrepen, Jasmine, er is een vraag van Facebook. Van wie is hij en wat is de vraag? Er is zeker weten een vraag. De vraag is van Anna Antonides. En de vraag is: het ontgaat mij volledig waarom er een vrouwelijke pop in ondergoed op het podium zit. Nou, die zien we natuurlijk de hele tijd in beeld. Ja. De vraag is, kan iemand mij uitleggen waarom die daar zit? Ja hoor, Anna Antonides, want zometeen dan hebben wij een item, of dan hebben we een item over de technologische ontwikkeling van sekspoppen. En dit is Kitty en die is aardig duur en aan mij de hoorn maken. Dat is wat aardig nu haar, want hij is net alleenig voor meisken die het, nou ja, misschien de perverse ideeën bij haar, maar wordt voor volle meer dingen broekt, onder andere therapieën. Dus daar zien we het door haar. Anna Antonides, bedankt voor de vraag. We gaan naar de band, dames en heren. Hier zit is Der Untergang met Wim als frontman. Wim, hoe is het? Goed, jongen. Mooi. Der Untergang timmert al lang aan de weg. En wat we vaak vragen aan bands is, wanneer verschijnt de eerste plaat? Ja. Nou, ik hoop toch dit jaar. Maar hou me te goede, laat ik het zo zeggen. Dan hou ik het heel veilig. Ja, en behalve hier, waar zijn jullie de komende tijd nog meer te zien? Nergens. Nou, dat betekent dus, als u nog tijd en plek over heeft, is Der Untergang te boeken. Voor alle hoe is het, bruiloften en recepties, hè? Ja, bruiloften, recepties en partijen. Take it away, heren. Dames en heren, applaus voor Der Untergang. En denk even om de oren vooraan. Nou, dat gepraat over seks en technologie. Wouden wij het weer eens gewoon gaan hebben over seks tussen mensen. Seks. We hebben geen bas. Ik kan wel heel verhaal op gaan houden, maar we hebben geen bas. Nou, dat is heel vervelend. We hebben geen bas en ik kan wel... Goed, maar om het verhaal dus af te maken. Want ondertussen probeert de techniek er wel wat aan te doen. En dan moet ik er toch even wat langers van maken. Want waar ik het over wil hebben, is niet alleen gewoon platvloerse seks. Maar over de ware liefde die daarbij hoort. Je hoeft mijn sokken niet te strijken. Je mag over al mijn vrienden lopen zeiken. Je mag me eten laten verpieteren. Of me met de buurman besodemieteren. Voor mij maar doe het met iedereen. Of ben je agressief en gemeen? Er is maar één ding dat ik vind dat telt. Dat is niet je geld.
om je lijn te denken. Je mag je dagelijks in sherry drinken. Je mag de godganse dag zitten bellen. Of de allervuigste leugens over mij vertellen. Je mag zware vanille roken. Of zelfs nog te stom zijn om een eitje voor me te koken. Voor mij wat mishandel je de kinderen. En weet je mijn levensgeluk te verhinderen. Er is maar één ding dat ik wil dat je doet. Dus luister goed. Balken! Als ik thuis kom. Pijpen! Als ik thuis kom. Pijpen! Als ik thuis kom. Je hoeft niet over wat zinnigs te kunnen praten. Voor mijn part stink je uit al je gaten. Of ben je 24/7 ongesteld? Lijkt ons huis meer op een vuilnisbelt. Je mag de godganse dag zitten bellen. Of de allervuigste leugens over mij vertellen. Je hoeft voor mij geen lingerie te dragen. Of mij op wat manier dan ook te behagen. Er is maar één ding dat ik wil dat je doet. Dus luister goed. Pijpen! Als ik thuis kom. Pijpen! Als ik thuis kom. Der Untergang. Applaus. Met de nu al instant klassieker Pijp me als ik thuis kom. Jasmine, ik heb begrepen dat er alweer een vraag is. Het houdt niet op. Vertel. Er is zeker alweer een vraag binnengekomen. De vraag is van Lotte Vijver. Ja. En de vraag is, waarom wordt er meer aandacht besteed aan mannen op het gebied van seks? Als in speeltjes of in tijdschriften, poppen en dergelijke. Nou, dat is een goede vraag voor Irma. Irma, heb jij je microfoon nog bij je? Zeker. Ja. Waarom is er zoveel meer aanbod, tijdschriften, speeltjes, films, voor mannen in plaats van voor vrouwen? Ik denk dat dat eigenlijk niet klopt. Vertel. Als ik eerlijk ben, ik doe een vrouwentijdschrift open en er is te kust en te keur. Dus ik heb niet het idee dat er nou zoveel meer is voor mannen dan voor vrouwen, als ik eerlijk ben. Kijk eens aan. Nou, misschien moet je haar eens vragen wat ze daar precies mee bedoelt. En dan kunnen we misschien nog op terugkomen. Nu hebben we het toch over het aanbod hebben van wat er allemaal is. Naast mij zit Talita Rodenhuis. Even een applausje. En Talita, vertel eens even. Wie ben je, wat doe je en waar ben jij van? Nou, ik ben Talita. Ik ben officieel seksoloog / content marketeer. Ik werk voor EDC. Alleen wat misschien wat meer bekend is het webshop Easy Toys. Dat is eigenlijk onze grootste webshop waar wij heel veel artikelen op online verkopen. En naast de webshop hebben wij ook een online magazine online staan.
Dat is de blog van Easy Toys. En daar schrijf ik ook voornamelijk dingen voor eigenlijk. En vind jij dat er veel meer aanbod is voor heren dan dames? Of? Nee, eigenlijk niet. Nee, ik heb het idee dat in eerste instantie heel veel aanbod is voor vrouwen. Wel is het zo dat het aanbod voor mannen ook wel wat steeds breder wordt. Wat meer toegankelijker wordt. We merken bijvoorbeeld ook dat er de masturbators bijvoorbeeld. Dat is echt een mannentoy. Nou ja, daar zijn wel heel veel varianten van. Dus dat is wel iets wat steeds meer ook wordt verkocht. Maar ja, de dildo's, de vibrators, dat wordt toch eigenlijk echt een beetje in één adem genoemd met de vrouwen. Ja. Jij hebt voor ons dingen meegenomen op het gebied van seks en technologie. 4 dingen, laten we ze dus afgaan. Wat heb je als eerste om ons te laten zien en wat is het en wat kan het en hoe werkt het? Nou, gelijk een heel populair iets is deze. Dat is de Womanizer Inside Out. Nou, dit ding, het spreekt redelijk voor zich. Dit wordt vaginaal ingebracht. Maar het leuke van deze toy is dat je ziet hier een kapje. Nou, als ik hem aanzet, het duurt altijd eventjes hoor. Even opstarten. Ja, nou. Hij loopt op Windows, denk ik. Ik weet niet of je het kunt horen. Nou, dat niet hoor. Ik weet niet of je hem nu kan horen. Ik kan hem ook harder zetten. Hoor je? Nou, dit is het onderste gedeelte dat nu vibreert. En nou ja, dat is eigenlijk gewoon een normale vibrator. Alleen dit kapje, die kan je ook aanzetten. En wat dat is wel heel leuk. Dit kapje werkt namelijk via een luchtdruksysteem. En in plaats van dat het vibreert, wordt het tegen de clitoris aangezet. En door middel van luchtdrukgolven gaat het een beetje pulseren. En die stimulatie is voor veel vrouwen heel erg prettig. Mogen we hem even doorgeven in het publiek, dat hij zo weer terugkomt? Even harder zetten. Dan kun je harder? Hij is niet gebruikt, het is een demonstratiemodel. Het is een demonstratie, ja. Je kunt het makkelijkste voelen als je je hele vinger er tegenaan legt. Want dan voel je ook een beetje een zuigend effect. Nou, we gaan hem even... Oh ja, kijk. Ja. Oh ja, ja. Ik voel het. Nou, geef hem even door. Niet stiekem in de tas stoppen, want hij is eigendom van Easy Toys. Wat hebben we hier? Nou, dit lijkt op een vibrator, maar dat is het niet. Het is eigenlijk een pulsator. Het leuke van dit is dat het in plaats van trilt, geeft het stotende bewegingen. Zet hem aan, zou ik zeggen. Nou, daar gaat hij, hè? Je ziet hem eigenlijk al. Zie je dat? Nou, hij kan op verschillende snelheden. Dus je kunt het ook door middel van de knopjes kun je het reguleren. Het heeft heel veel verschillende standen eigenlijk. En wat kost deze nou zo? Want het is toch wel een stukje techniek. Ja, uit mijn hoofd kost deze €160. €160 mensen. Ik geef hem hier even aan Sabine. Geef hem door, zou ik zeggen, aan de rest van het publiek. Ja, hij is ook in het zwart en in het blauw. En het leuke van deze is, het is eigenlijk te gebruiken voor vrouwen en ook voor mannen. Want door de kromming is het ook heel fijn om het anaal in te brengen, waardoor dus eigenlijk de prostaat daarmee ook gestimuleerd kan worden. De volgende. Wat hebben we nog meer? Dit lijkt een beetje simpel, maar dit is eigenlijk voor de creatievelingen onder ons. Dit is de do-deel. De do-deel. Creatief toch? Omgekeerde van dildo, de do-deel. Ja, precies. Nou, het leuke is, deze hoort erbij. Als je deze in de thermosbeker zet en je doet er warm water bij en je moet hem gedurende ½ uur in warm water leggen, dan kun je door middel van deze draadjes, wordt dit materiaal zacht en dan kun je het zelf vormen tot de gewenste vorm die je graag wil hebben om jezelf mee te kunnen stimuleren. Nou heb ik hierin eentje die al gevormd is, dus je kunt een beetje kijken wat ervan kan worden. Dit heb jij vanmiddag even gedaan? Nou, nee. Al geen tijd voor. Maar je kunt het dus in principe in warm water leggen, wordt het zacht. Je kunt hem zelf kneden zoals je maar wil. Dan doe je hem 2 minuten onder koud water, dan wordt hij weer hard. En dan kun je er eigenlijk heel erg van genieten. In real life zou ik het niet aanraden om 2 minuten onder koud water te doen. Kijken of hij dan weer hard wordt. Dat werkt meestal niet. Geef hem nog even door. En volgens mij heb je nu iets en dat gaat zelfs op wifi. Ja, Bluetooth eigenlijk. Op Bluetooth, ja. Ja, dit is eigenlijk wel leuk, want we hebben het vooral over mannentoys en vrouwentoys. Maar er zijn ook koppeltoys. En dat is er hier eentje van. Dit is de WeVibe Sync. Ja, het ziet er een beetje vreemd uit misschien. Maar dit kun je dus
tijdens de seks gebruiken. Dus als je een man en een vrouw, als die seks hebben, kan dit tijdens de seks worden ingebracht. Nou, dit onderste gedeelte, dat wordt vaginaal ingebracht. En het bovenste gedeelte rust dan op de clitoris. Nou, het leuke van deze is dat je hem aanzet. Beide kanten eigenlijk, die gaan vibreren. En dit is zo smal dat dus wanneer dit wordt ingebracht, kan de penis van de man er nog bij in, waardoor dus en de vagina strakker wordt en de man kan ook nog meegenieten van de vibraties. Nou, wat een happiness. Oh ja, Natuurlijk, nu komt het Bluetooth-verhaal. Technologie inderdaad. Ik heb hier mijn mobiel erbij en ik zal het even snel aanzetten. Maar er is een app. Camera kijkt even mee. Dat is de WeConnect app en die kun je gewoon downloaden. En dat is heel gebruiksvriendelijk. Je kunt daarmee deze toy koppelen aan de app. En WeVibe heeft eigenlijk heel veel verschillende toys die je dus aan die app kan koppelen. En dan ga ik hem even kijken, ik ga hem aanzetten. Krijg je natuurlijk dat eeuwige gezoek naar het Bluetooth-apparaat. Dan denk je, ik sta er toch naast. Met speakers en weet ik veel allemaal. Ik voel hem net trillen, hij is gekoppeld. Nou, en door middel van, je ziet hier de verschillende hoogtes. Dit is de bovenkant en dat is de onderkant. Ja. Nou, dit geeft dus aan hoe het vibreert. En als ik hem op play zet, gaat hij trillen. Hoor je het? Deze geven we ook even door. Hij trilt. Dus even kijken, hier aan tafel. Ja, Regina, hij trilt nog. Ik weet niet hoe ver de Bluetooth gaat. En wat voor ontwikkelingen zie jij eigenlijk? Want ja, ik neem aan dat jullie enorm veel producten krijgen aangeboden. Wat voor ontwikkelingen zie jij op het gebied van zeg maar deze speeltjes en technologie? Er wordt ook wel gezegd, goh, zou het straks zo zijn dat je een apparaat hebt, dat neem je mee op reis. Je bent 2000 kilometer verder en je hebt toch op een bepaalde manier seks met elkaar. Ja, dat bestaat al hoor. Oh, dat is er al? Ja, in principe wel. Het hele idee ook van het aan elkaar kunnen koppelen is dus ook dat je seks kan hebben op afstand. Ja, er zijn ook toys waarbij je zelfs de masturbator voor de man kan koppelen aan een vibrator voor de vrouw. En die masturbator die reageert dan ook op de vibraties van de vibrator. Al die technologie, waar zie jij dit eindigen met een jaar of 15? 5 à 10? Nou, sowieso denk ik dat er veel meer zal gaan ontwikkelen op het gebied van sekspoppen en seksrobots eigenlijk. Real Doll is nu al heel ver met, met echt hele realistische sekspoppen. Nou ja, hier naast me zit er ook al eentje die wel vrij realistischer uit. Ik zie ze niet vaak van 1,48 meter met dit, maar in ieder geval, het is geen opblaaspop meer. Nee, precies. Dat wil ik net zeggen, als je het daarmee vergelijkt. Ik bedoel, opblaaspoppen zijn niet per se heel mooi voor het zicht, als je ze hebt gezien. En dan is dit toch zeker wel een verbetering. Betekent het ook voor een bedrijf als jullie dat je op een gegeven moment gewoon jongere mensen in dienst moet hebben, omdat die beter op de hoogte zijn van techniek, et cetera? Nou, dat denk ik niet zozeer. Maar wat we toevallig wel zien is in het bedrijf waar ik werk heel veel jonge mensen werken hoor. Toch wel? Ja. En waar ligt dat dan aan? Want je begint een beetje te glimlachen. Nou ja, nee, dat kwam omdat laatst hadden wij een nieuwjaarsdiner. En de meeste werknemers die zitten tussen de 20 en de 30 jaar. Ja, die schamen, is er misschien ook minder schaamte? Nou, dat zou ermee te maken kunnen hebben. Meer open-minded misschien. Ja, dat zou kunnen. Kom je wel eens thuis en denk je nou even geen toys meer hoor? Nee. Ja, nou, weet je wat het is? Ik schrijf heel veel dingen, dus ik kom niet echt de hele dag door in aan met toys hoor. Je schrijft het een beetje over. Ja, nou ja, weet je, ik schrijf ook echt adviesdingen, dus ook over seksuele problemen. Dus toevallig ook meer richting de seksuologie. Dus dat is niet alleen maar toys. Zeker niet. Nou, bedankt. Talita Rodehuis, applaus. En ik weet niet waar ze zijn allemaal, of al verdwenen zijn, maar ze zitten hier. Zorg dat het weer hier vooraan terecht komt. Hier, oh kijk, hier is alweer één. Hij doet het nog. Marianne. Ja, ik ben toch nog wel even heel benieuwd. Doet de Bluetooth, doet hij het nog? Die is... Oh ja, ik heb hem net uitgezet. Oh. Hij is net uit. Ja, want ik zag mensen daar al een beetje voelen, zo van hij doet niks meer, maar... Ja, ik zat al te spelen met de verschillende vibraties. Ik weet niet of je het kan voelen, maar dan moet ik hem even weer koppelen, denk ik. Nou, doe dat. Ga lekker zitten op je plek weer. Dan gaan we nu naar Marianne en haar nieuwe gast.
Ja, ik heb naast mij staan Johan Lindhout van de Pornovrije Generatie, belangenorganisatie. De Pornovrije Generatie. Vertel me er iets meer over. Ja, nou ja, wat je ziet, wat je hoort, is er wordt heel veel naar porno gekeken. Er wordt weinig over gepraat. Er wordt er ook nog veel over gelachen en een beetje over gegiecheld. Ik vind dat het andersom moet. We moeten erover gaan praten. In plaats van alleen achter je beeldschermpje zitten te masturberen. Oké, je wil dus dat we erover gaan praten. Maar je wil ook een pornovrije generatie. Ja, het is, je kan het vergelijken met bijvoorbeeld een campagne als Rookvrije Generatie van het KWF. Die zegt van, hey jongens, dit is eigenlijk iets ongezonds. Je kan het wel lekker vinden, het is verslavend. Maar uiteindelijk is het gewoon hartstikke ongezond, kun je beter niet doen. Nou, dat is wat we ook zeggen over pornografie. Het is eigenlijk een ongezonde junkfood versie van normale intieme seks. Ongezond. Ik hoorde net op de bank dat het juist lustopwekkend werkt. En dat je misschien er meer zin van krijgt in real life. Hoe verklaar je dat dan? Nou ja, kijk, ongezond is het in de zin van, kijk, biologisch gezien. Het is een superstimulus. Het geeft een enorme prikkel. Je hersenen zeggen van, wow, dit is goed, hier wil ik meer van. En omdat er nu heden ten dagen zoveel porno is, kan het ook nooit stoppen. Kijk, normaal als je heel veel gaat eten, op een duur ben je er klaar mee. Maar met porno is er altijd iets nieuws. Het houdt echt niet op. En dat is een beetje de ongezonde overdosis die er is. Want wat is jouw drijfveer precies om deze pornovrije generatie te willen bewerkstelligen? Ja, omdat het nu overal is. Porno is overal. Heel veel jongeren kijken er ook naar. Maar ik vind dat er te weinig wordt gewaarschuwd, informatie gegeven aan jongeren. Er wordt wel gezegd, ja, het is niet echte seks. Het is normaal, hoort het anders te gaan. Ik hoor dat niet, dus ik wil eigenlijk een geluid laten horen van, hey, ja, want normaal hoort het anders te gaan. Ik heb even op jullie website gespiekt. Daar staat ook iets over de positie van vrouwen. Ja, nou wat je ziet, porno is eigenlijk wel een mannenwereld. Ook pornoproducenten zijn eigenlijk vrijwel alleen mannen. De porno zelf is ook eigenlijk normaal genomen, vaak is de man dominant. Soms of vaak staat hij niet eens, is zijn gezicht niet eens in beeld. Gaat het echt om de man die bezig is en domineert, zeg maar. En dat het daardoor ook een beeld geeft van, nou, vrouw ondergeschikt, onderdanig, je doet wat ik zeg en dat is het. Nou bestaat er ook vrouwvriendelijke porno. Wat vind je daar dan van? Nou ja, kijk, wat porno betreft, eigenlijk bestaat er geen goede porno. En dat is niet dus ook vrouwvriendelijke porno is dus dan ook slecht? Ja, het is geen goede porno. Het is, kijk, biologisch gezien bestaat er niet zoiets als goede porno. Omdat wij mensen gemaakt zijn om te verbinden, lief te hebben, intiem te zijn met elkaar. En dat is precies alles wat porno niet is. Ik hoor in de zaal een beetje geroezemoes ontstaan. Jacco, kun jij eens wat... Ik wil wel zeggen, respect dat je hier bent en dat je dat vertelt. Misschien geen populaire mening, dus dat is wel een applausje waard. Binnen je meest in de zaal zijn er mensen in de zaal die hierop willen reageren. Die zeggen van nou ja, in feite wordt gezegd geen porno meer. Wie wil daarop reageren? Wie is daar mee eens bijvoorbeeld? Oh, mevrouw, u wilt wat zeggen. Nou ja, ik denk dat je eerder kunt voorkomen dat kinderen naar porno kijken, is dat je ze eerder al voorlicht over seksualiteit. En niet pas op puberleeftijd, maar op veel jongere leeftijd. En dan gaan ze geen porno meer kijken? Dan krijgen ze een andere beleving van seksualiteit. Hè? Als je dus niks aangereikt krijgt, en dan ga je zelf zoeken, want je hoeft inderdaad maar in te googlen poes. En dan krijg je poes, maar nou wel een hele andere poes. Dus ik denk dat je eerder moet beginnen met kinderen daar bewust en wegwijs in te maken. Maar zou u voor een verbod op pornografie zijn, zoals hij bedoelt? Nee, absoluut niet. Waarom niet? Omdat er toch een heel grote behoefte aan is. En dan wordt het stiekem gedaan. En je hebt al heel veel van die stiekem cells, die met kinderen en allerlei nare dingen. Dus nee, niet. Iemand anders nog een reactie? Eens even kijken. Zijn er mensen die het ermee eens zijn? Die zeggen, nou, het kan allemaal moet eigenlijk maar stukken minder. Het moet maar ophouden met al die pornografie. Nou, de handen gaan nog niet echt omhoog, Johan. Dus we gaan eventjes, want... Mag ik erop reageren? Ja, tuurlijk. Ja, Irma, ja. Want waar je natuurlijk wel echt een punt hebt, ook als seksoloog zie ik best wel een groep mensen die porno verslaafd is. En daar echt last van heeft en ook met een hulpvraag komt.
En de hele leven de vernieling in ziet gaan, omdat ze alleen nog maar daaraan kleven. Hè, dus daar is best een gevaar. Maar er zit zoveel tussen, want ik heb toch ook wel heel wat stellen verder geholpen doordat er relatieproblemen waren, de hele seksualiteit, intimiteit weg was. En zeg maar, porno kan iets van prikkels geven, hè, dus, en waardoor ze samen weer veel plezier kregen. Bijvoorbeeld die We-Vibe die je net hebt laten gaan. Dit is een prachtige speeltje juist voor stellen om weer een beetje lol te krijgen en soms ook naar porno te kijken. Dus wat ik wel mooi vind in je verhaal is dat het echt wel tot problemen kan leiden, maar lang niet in alle gevallen. En dat er ook heel veel mensen heel veel plezier van kunnen hebben. Ja, even dus ik ben wel nieuwsgierig hoe je daar naar kijkt. Ja, klopt. Nou, wat je zegt, inderdaad, die problemen die zijn er ook. En er wordt ook, daar is nog meer een taboe op eigenlijk. En daardoor moeten we er ook over gaan praten met z'n allen. Dat het ook bekend is dat het tot problemen kan leiden. Wat zijn nou de negatieve effecten, bijwerkingen zeg maar, van de porno? Dat iedereen dat ook weet en dat je dan ook bewust een keuze kan maken van nou, ik ga het niet doen of ik ga ermee kappen. En zij zegt van, het kan ook een therapeutisch effect hebben. Dus het is niet eens om te verlustigen of je af te sluiten. Geloof je daar dan wel in? Nee. Ja, kijk, wie ben ik om te zeggen dat het niet zo kan werken? Wat ik alleen zeg is dat het in de basis eigenlijk een ongezond product is. Je kan net zeggen, wat ik zeg, de fastfood, wat dat voor voeding is porno eigenlijk een beetje voor de seks. Dan laatste vraag. Heb je dan zelf wel eens ooit naar porno gekeken? Ja. En was dat ook problematisch? Ja. Ik dacht van niet, totdat ik zei van, ik moet hier nu echt mee kappen. Dit is niet normaal. En toen kwam ik erachter van, hé, wacht, het is toch best wel, hoe moet ik het zeggen? Het trekt meer dan ik had gedacht. En dat is... Je weet, ja. Maar... bedankt, Johan. Ja? En ook voor je eerlijkheid. Applaus nog even. Ja. Yes. En dan gaan we naar Marjan. En Marjan, ik kom bij je, want ik zal even heel onderdanig gaan bedienen. Heel fijn, heel fijn. Vertel eerst maar even wie je naast hebt zitten. Ik heb Anneloes Nieuwenhuizen naast me zitten van Lotte Lust. Ik kan zelf wel even heel kort vertellen wat Lotte Lust is. Lotte Lust gaat eigenlijk over alles van seksualiteit voor vrouwen. Dus ook porna, de vrouwvriendelijke variant van porno. Nou, daar gaan we even naar kijken. Ja. En voor de mensen thuis, dat mij dus net van Facebook. Die ben heel goed in het scannen van naakt. Dus thuis op een stream kun je het helaas net zien. Maar de meesten in de sale, maar je het wel zien. En even zien, Marianne vertelt even. Die doet steeds maar een soort hoorspel. Die vertelt even voor de meesten thuis wat er in beeld is. Zo mooi, dit is een natuurfilm. En daar komt hij. Maar sta even op de monitor zien, denk ik, Marianne. Ja, dan shock het beter. Nou ja, man shot een schaars geklede dame in een magazijn. En ze beginnen te tutsen. Ik doe het trouwens even in het Fries, hè? Ja, doe maar. Het is samen voorbij. Ja, het is samen voorbij. Er wordt wat heftiger tuten. Man drukt vrouwtje in stelling. Man zit op bureaustoel. Vrouw gaat stokslobberen. Vrouw zit boven man. Vol in actie. Vrouw draait zich nog een man. De gluren spreken voor zich. En man is er klaar mee. En nu zit ze onschuldig op kantoor. Kijk eens aan. Porna. Ja, porna. Wat is het verschil tussen porno en porna? En wat hebben we nou precies hier gezien? Hier is een scène met iets meer verhaal dan de gemiddelde film die te zien is. Leuk trouwens met dat Fries. Erg leuk. Ja, dat geeft er toch wat extra. Kunnen we misschien een overweging mee te nemen? Ik doe heel graag mee. Dat is pornstra. Dit vind ik heel ongemakkelijk. Maar goed, het verschil. Ja, ik moet zeggen, ik vind het een beetje ingewikkeld wat nou precies het verschil is. Het is gericht op vrouwen, dat is duidelijk. En hoe kon je dat nou specifiek hier zien? Nou, wat wij zelf eigenlijk een beetje hebben gezien... het is door Nederlanders bedacht, porna overigens. Zelf is het eigenlijk een soort selectie die wij maken... waarbij we kijken sowieso naar kwaliteit. Heel veel...
beetje gek om te zeggen, een beetje amateurrommel, zeg maar. Daar proberen we op te filteren. Amateurrommel voor iedereen die hier niet op Pornhub zit. Ja, gewoon slechte kwaliteit. Niet mooi gefilmd. Beetje, Het ja. moet een beetje zijn als thuis. Ja, dat mag. Het mag ook wel een beetje fantasie zijn wat je niet per se thuis zou doen, maar waar je wel graag naar wil kijken. Maar het ziet er allemaal wat vriendelijker uit, laat ik het zo zeggen. Oké, dus het is gewoon meer huiselijkere sfeer, een beetje minder, niet dat hele opgepompte... Ja, nou, ik denk dat je dat op zich wel goed zegt. Het is in ieder geval gericht op vrouwen, hetgene wat vrouwen interessant vinden. Die zijn sowieso wat meer van details. Als iets er net niet helemaal top uitziet, zijn we als vrouwen eigenlijk best wel snel afgehaakt. Dus het moet gewoon... afgeknapt op wat ze zien. Ja, eigenlijk wel. Ja. Oké, en voor wat voor vrouwen selecteer je dat dan? Voor wie is Lotte Lust? Nou, en de porno die je dus dan selecteert? Ja, nou het is eigenlijk zo, er is best wel weinig aanbod. In Nederland voor vrouwen, eigenlijk überhaupt is er heel weinig aanbod. Ik hoorde hier net naast, je slaat een willekeurig tijdschrift open en het is er. Nou, er wordt veel over intimiteit, seksualiteit geschreven. Maar er is ook op internet best wel veel vrouwvriendelijke porno. Of porno. En eigenlijk gaat het over dat je, als je er als vrouw naar kijkt, dat je je identificeert met de vrouw. Mannenporno, als je daar naar kijkt, identificeer je met de man. Alsof je in het hoofd van de man zit en je doet mee, zeg maar. En volgens mij is dat een beetje de kern van porno, toch? Dat als je er naar kijkt, dat jij dan die vrouw bent, als je als vrouw er naar kijkt. Ja, ik denk dat dat zeker waar is. Volgens mij heeft dat er ook mee te maken dat veel vrouwen ook graag kijken naar lesbische porno. Ja. En dat ook te maken heeft met het verplaatsen. Ja, precies. Ja, nee, zeker. Dat je dus niet meer meedoet, maar dat je er ook een soort van in meedoet. Ja, zoiets. Vond ik een hele mooie woordspeling van mezelf. Goed, rust er ook een beetje een taboe op vrouwen die porno kijken? Ja, absoluut. Dat zie je alleen al naar degenen die bij ons kijken. Is een heel groot gedeelte wordt een incognito venster gebruikt. Oh, dat kunnen jullie inderdaad ook zien, hè? Dat kunnen we zien. Ja, klopt. Nou denk ik eigenlijk dat veel mannen dat ook doen. Maar dat geeft wel aan dat je wil niet dat je betrapt wordt dat scherm nog even open stond, zeg maar. Als jij je laptop open klapt. Dus daar kan je het wel merken. En ook gewoon, je ziet het als jullie de vraag stellen van is er iemand die ernaar kijkt, dan is het eigenlijk geen reactie. En ja, dat merk je wel. En dat is ook wel de reden, denk ik, dat er zoveel naar Lotte Lust gaan. Er is geen vieze reclame, er is geen gedoe omheen. Het wil een beetje af van het viezige imago. Waardoor je dus niet hoeft te schamen dat je die website opent. Oké, want Lotte Lust is meer dan alleen pornofilms. Ja. Wat hebben jullie nog absoluut. meer in de aanbieding? Nou, in de aanbieding hebben wij ook erotische verhalen. Heel veel is, wat je ziet is heel literair. Wat denk ik niet meteen heel aansprekend is voor de gemiddelde vrouw. Dus er zijn heel veel leuke erotische verhalen. En daarnaast ook heel veel informatie. Maar ook gewoon leuke dingen, grappige dingen die je wil weten. Of kijk, het prikkelt natuurlijk ook gewoon de nieuwsgierigheid. Eigenlijk hebben we het dan ook een beetje over de tijdschriften. Als je me openklapt en je leest wat. Dat zie je bij ons ook heel veel. En ook dat wordt goed bekeken. Vrouwvriendelijk en manvriendelijk, hoor mij nou. Op leuk. mannen gericht en op vrouwen gericht. Ik wil er toch nog even over weten zelf. Wat jouw ultieme fantasie? Staat die op Lotte Lust? Dat is misschien een hele intieme vraag, maar ben ik gewoon benieuwd naar. Nou ja, goede vraag. Ik moet heel eerlijk zeggen dat aangezien er heel weinig toch geproduceerd wordt voor vrouwen en door vrouwen, staat mijn idealen er niet op. Ik vind het nou best wel jammer dat je altijd toch met bepaalde cliché dingen te maken hebt die ik zelf niet aantrekkelijk vind. Dus ik hoop zeker dat er meer vrouwen opstaan en zich in deze hoek gaan richten, zodat er wel meer mooie films komen, zodat wij die dan weer kunnen laten zien. Nou, dat vind ik een hele mooie afronding. Dank je wel, Anneloes, voordat je hier wou zijn. Er mag best even voor geklapt worden. En ik heb gehoord dat er op Facebook ook weer vragen zijn. Jacco trekt even een sprint. Yes. Ik trek er even een sprintje uit. Hoi Jasmine, er is een vraag van wie is die en aan wie?
De vraag komt van Lillian Ketelaar. Kinderen kunnen vanaf al hele jonge leeftijd toegang krijgen tot porno online. En wat er net gezegd werd, is dat het geen realistisch beeld geeft van hoe seks nou eigenlijk werkelijk is. Dus op wat voor manier kun je ervoor zorgen dat jongeren er wel toegang tot hebben, maar dat het wel een realistische blik geeft, dat ze een idee krijgen hoe het nou werkelijk is? Ik weet niet of dat we gewoon echt de hele standaard slaapkamerseks willen zien. Vraag, misschien Irma. Zou dat moeten? Zou er een soort pornografie moeten komen waarbij kinderen een realistisch beeld krijgen van seks? Kinderen zo nodig naar seks moeten kijken, maar wel leuke voorlichting moeten gaan krijgen. En die is er ook wel. Hè. De SENS, GGD, heeft hele leuke programma's al voor basisscholen en voor middelbare scholen. Ook prachtige sites waar heel leuk dingen worden uitgelegd. En niet alleen maar hoe kinderen worden verwekt, maar wat seksueel plezier is. Of al bij jonge meiden wat seksuele autonomie is, bijvoorbeeld. Dus er is echt veel moois. En als je jonge kinderen hebt, dan moet je als ouder gewoon echt goed opletten waar er naar gekeken wordt. Kijk, Lilian, nou, dat is dan mooi voor jou om te weten thuis. Meestal Blauw vragen stellen. Dus Lilian, gewoon even naar de site van de GGD, et cetera. We gaan weer naar muziek. Nog een keer applaus voor Der Untergang. En nog Talita of Lotte Lust, ook bedankt. Ik wou voor we beginnen even reclame maken voor deze prachtige t-shirts. Die zijn nieuw. Als je even omdraait, kan je ook zien wat er achterop staat. Jezus, wat een kutmuziek. Kan je kopen in de Strohoed. Café de Strohoed. You just keep on asking me to tell you what to do. Well, listen here, honey. I just want you to take your pants off. The world looks better every single time that you take your pants off. Take your pants off. Take your pants off. Take your pants off. I love the things you do. I love the things you say. I even love your inner you. But baby, anyway, take your pants off. I pray the Lord up there in heaven that you may take your pants off. Take your pants off. Take your pants off. Take your pants off. Now take them off. You got the looks of Venus, the legs of the Madonna. Ooh, baby, I can't wait until you're gonna take your pants off. I was just wondering, honey, if you wanna take your pants off. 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 I'll take them off. Der Untergang. Dank jullie wel. Duidelijk, take your pants off. Heren, bedankt. En de t-shirts zijn te koop in de niet nader te noemen café wat al genoemd is. En bedankt. Maar aan Bierman. Irma, een beetje jouw muziek? Nee. Kijk eens aan. Nou, Spijt me. ja. Irma, wij gaan eventjes iets doen wat jij ook wel in je praktijk doet. Een soort, en het is met het publiek. Maar wees gerust. Het ergste is al geweest met de toys die werden doorgegeven. Dus Irma, ik geef jou even het woord. Ja. En dan zeg jij maar wanneer ik... we hebben 2 vragen. Zeg jij maar even wanneer ik de slides moet gaan doen. Nou ja, de avond gaat over seks en techniek. En ik dacht, ik ga techniek een klein beetje anders interpreteren. Niet technologie, maar techniek van de intimiteit en de verbinding.
Lust en seks gaat natuurlijk allemaal over testosteron. Maar het leukste is natuurlijk eigenlijk als je dat met je partner doet of met iemand waar je heel gek op bent en waar ook veel verbinding mee is. En dan maken we een ander hormoon aan en dat is namelijk oxytocine. Dus we gaan straks een oefeningetje doen. Degene die naast je zit, het maakt me niet uit of je partner dat is, dat maakt me niet uit. Die kijk je aan, een seconde of 20. Je zegt niks, dus je blijft elkaar aankijken. En terwijl je elkaar aankijkt, dan stel ik je een vraag, die wordt ook getoond. Hè? Ja. En na 20 seconden zeg ik stop. En dan beantwoord je even om en om die vraag zo kort mogelijk. Normaal doe ik dit 1,5 uur of zo. Wij doen het in een paar minuten. We doen het in een paar minuten. U mag beginnen met degene naast u aankijken 20 seconden lang. Ja. Zonder te praten. Ja. Sst, ik wil graag helemaal stil. En dan is de vraag waar je even over moet nadenken. Vertel de ander zometeen wat je leuk of echt bijzonder aan de ander vindt. En wees dan ook eerlijk. Probeer iets te zeggen wat nou niet het meest voor de hand ligt. Dus kijk elkaar aan, diep in de ogen. Praat niet. En nog een paar seconden en dan zeg ik stop. En dan vertel je in een paar zinnen elkaar snel wat dat is. Wat is leuk en bijzonder aan degene die je nu in de ogen kijkt. Gaat u gang. En ook wisselen, hè? Ja, nu heen en weer de verhaaltjes. Drie, 2, 1, stop maar. Ja, en gaat men nu weer in stilte elkaar aankijken? Ja, u mag nu weer stil elkaar in de ogen aankijken. Het mag dezelfde persoon zijn. Ja, dezelfde persoon. Je kijkt elkaar aan, je praat niet. En dan denk je even na over de volgende vraag. Straks vertel je de ander iets wat je gênant vindt uit je eigen leven. Dus denk even terug aan een gênant moment, waar je een klein beetje over schaamt, of je denkt, dat was gênant, wat je straks gaat vertellen. Kijk elkaar aan, wees stil, blijf elkaar aankijken, ook al voelt het wat ongemakkelijk. Denk even na. 3, 2, 1. Oké, vertel. Ga je gang. Nee, niet mij. Nee, niet mij. Drie, 2, 1, stop maar. Ja, als het zo gênant was dat u nog niet bent uitgepraat, moet u zo meteen even verder gaan. Irma, wat gebeurt er als je deze oefeningen doet? Nou, wat er gebeurt, jullie hebben het natuurlijk nu heel kort gedaan, maar je moet je voorstellen dat je langer stil bent en langer in elkaars ogen kijkt. Dat is al wat ongemakkelijk. En dat geeft, zeker als je iemand niet zo goed kent, geeft dat een heel diep gevoel van intimiteit. En als je ook elkaar echt nieuwsgierig bent naar antwoorden van dit type vragen, zo zijn er veel meer, ga je heel veel gevoel van verbinding ontwikkelen. En er is zo'n hele serie van 36 vragen, heeft ook ooit in de NRC gestaan. En als je dat doet met iemand die je wel leuk vindt en je gaat ermee daten, dan heb je vrij vlot een gevoel van verliefdheid. Maar ook als je elkaar wat langer kent, is het ontzettend mooi om te doen. Je gaat er gewoon veel meer verbonden door voelen. Ja, Sabine, jullie twee keken elkaar, jullie kennen elkaar niet. Je hebt elkaar in de ogen gekeken. Hoe was het? Hoe voelde het? Nou, doe jij hetzelfde. Nee, ik vond het heel leuk. Ja.
Ik vond het ook best wel fijn om dat te doen. Wat vond je er fijn aan? Nou, omdat je meteen intimiteit hebt. En het meteen over echte dingen hebt. Tenminste, je gaat meteen de diepte in. Goed. Dat vind ik fijn. Een goede voor op verjaardagen wellicht. Ja, nou, ik heb een soort kwartetspelletje. Dat lijkt er een beetje op. Dus daar moest ik aan denken toen Irma dat zei. Ja. Nou, als jullie nog meer over willen weten over de 36 vragen of over het kwartet, Sabine of Irma. Dankjewel, Irma. Blijf ook even zitten. De volgende gast zit hier. Komt u bij, Herro Scheper van de politie. Kom lekker in het midden. Kom lekker in het midden tussen ons in. Nou zie je misschien wel denken, wat maakt een politieman hier, hè? Volledig in uniform en alles erop en eraan. Herro, wij doen het in het Hollands, hè? Ja, je mag in de microfoon spreken. Ja, Herro, we hebben jou uitgenodigd. Dat wordt zo meteen wel duidelijk. Maar kan je even iets vertellen wat jouw functie is bij de politie? Ja, ik ben specialist mensenhandel. Ik ben werkzaam in een team mensenhandel die onderzoek doet naar alle vormen van uitbuiting, waaronder seksuele uitbuiting binnen de eenheid Noord-Nederland. Dus het hele werkgebied Groningen, Drenthe, Friesland. Ja, en met jou wil ik het graag even hebben, want daar komt ook technologie bij kijken. Daar speelt bijvoorbeeld internet ook een rol in technologische ontwikkelingen. Maar eerst even voor de duidelijkheid voor de mensen. Er is best wel lang terug al, is het bordeelverbod opgeheven. Wat heeft dat betekend voor bijvoorbeeld de verhouding tussen prostitutie en politie en justitie en handhaving? Ja, prostitutie is in Nederland niet verboden. Met het opheffen van het bordeelverbod is eigenlijk aan de gemeenten de mogelijkheid gegeven om regels op te stellen waaronder binnen een gemeente prostitutie bedreven mag worden. Waardoor bijvoorbeeld een bordeel geopend kan worden. Dat is vervolgens aan ons om daar toezicht in te houden. Gemeenten houden toezicht op de vergunningvoorwaarden daarvan. Maar de politie kijkt binnen de bordelen en binnen de prostitutievormen vooral naar vormen van uitbuiting. Ja, en dus dat betekent dat er een duidelijke scheidslijn is tussen wat legaal is en wat illegaal is. En niet de politie meer automatisch op alle prostitutie aan het letten is wat daar gebeurt. Omdat ook een gedeelte bij de gemeente ligt. Ja, de gemeente is heel nadrukkelijk verantwoordelijk voor zeg maar, het vergunningvoorwaarden, dus het legale deel. Ja. Ook wel het illegale deel, maar wij kijken echt nadrukkelijk naar de opsporingskant. Juist. Nou, gaan we eens even kijken, want ik heb gewoon vanmiddag even, vlak voor de uitzending, ben ik naar Speurders gegaan, een site. En als je dan klikt op Leeuwarden, en ik heb even mijn postcode gedaan, binnen 5 kilometer. Nou, dit was pagina 1 van de 4, dus ook maar de helft van de pagina wat ik ging scrollen. Is dit het aanbod? Dus er zijn 4 pagina's, ik heb geteld, dat zijn in totaal 80 dames die zich vandaag hebben aangeboden in Leeuwarden. Er is ook wel in het nieuws geweest dat bijvoorbeeld er een verschuiving is van de roze buurt hier achter de ramen naar het internet. Maar klopt wat we hier zien? Is het ook zo dat vandaag er 80 dames zijn geweest die zo'n advertentie hebben aangemaakt? Alleen als Halbe Zijlstra erbij was, goed. Maar bedankt voor deze bijdrage. Maar de vraag is, zijn er dus vandaag 80 dames geweest die online zijn gegaan en hebben gezegd, ik bied mij aan? Nee, wij zien een groot aanbod op internet. Alleen wat je ziet, als je nu vandaag 80 advertenties hebt, dan we zouden contact proberen te krijgen met deze 80 vrouwen, dan zijn er wellicht maar 5 met wie je daadwerkelijk contact kunt krijgen. En wie zijn die anderen dan? Of hebben ze zelf misschien meerdere profielen aangemaakt? Ja, het zijn vrouwen die soms 5, 6, 7 advertenties zetten. Het zijn ook vrouwen die een advertentie zetten, maar eigenlijk vandaag helemaal niet beschikbaar zijn. Dus die hem eigenlijk wel online laten staan, maar gewoon niet reageren op een oproep van ons. Dus dit geeft eigenlijk een vertekend beeld van wat het daadwerkelijke aanbod is. Ja, en dat is ook het lastige van, we noemen dat zeg maar zicht op dit is veelal thuisprostitutie. Zicht op de thuisprostitutie. Want heel vaak wordt gevraagd van wat zijn nou de aantallen? Ja, wij kunnen daar eigenlijk maar heel slecht een goede schatting van maken. Omdat je inderdaad een heel groot aanbod ziet. Maar altijd maar weer de vraag is van bij hoeveel vrouwen kun je nu daadwerkelijk terechtkomen? Jullie kijken ook naar deze advertenties, hè? Ja. Maar jullie kijken niet alleen, jullie doen er ook iets mee. Kan je daar iets over vertellen? Ja, wij kijken gelukkig deels op dit moment automatisch. Dus er is inmiddels software die voor ons al deze advertenties scant. Niet alleen op Speurders, maar op allerlei andere sites waar ook deze advertenties aangeboden worden. We kijken naar een aantal kenmerken. Nou, die zal ik hier niet gaan verklappen. Waarom niet? Nou, omdat dat voor ons aanwijzingen zijn van mogelijke vormen van mensenhandel. Dus we zien, kan je gewoon niet verklappen, anders weten de boeven dat ook. Dan weet uiteindelijk de mensenhandelaar ook waar we naar kijken. Dus daar
geef ik je die vrijheid. Nee. Dus, maar stel je voor, er valt jullie een advertentie op. Wat doen jullie dan? Nou, op het moment dat wij een advertentie zien waarvan we denken dit zou wel eens niet goed kunnen zijn, dan proberen wij een afspraak te maken met de betreffende sekswerker. Proberen op het adres te komen. Of als het om een escort gaat, proberen haar uit te nodigen bij een hotel of een andere locatie. We gaan eventjes iets sneller door dan het waarschijnlijk duurt om het wat daadwerkelijk uit te voeren. Maar jullie maken een afspraak, jullie komen bij die dame aan. Stap je dan zomaar naar binnen of stap je echt naar binnen met een plan? Hoe stap ik, wat je bijvoorbeeld voor acties gelijk doet als je bij zo iemand binnen stapt? Nou, kijk, waar we natuurlijk altijd op letten is als we naar binnen gaan. Kijk, we doen ons in eerste instantie voor als klant. Zodra we ergens naar binnen gaan, is het eerste wat we doen is zo duidelijk maken dat wij geen klant zijn, maar van de politie zijn. En dat veelal zit er ook een gemeentelijk toezichthouder bij. Ook de gemeente stelt zich voor als toezichthouder. Vervolgens is het voor ons heel erg van belang dat als het gaat om een mogelijke vorm van uitbuiting, dat wij uiteraard sporen willen vinden. En aanwijzingen van wie de uitbuiter is. Dus wat wij van tevoren wel doen met elkaar afspreken, is kijken van als we binnen zijn, hoe voorkomen we dat sporen kwijtgemaakt worden. Denk aan telefoons of andere laptops die wellicht in de woning zijn. Die proberen we zo snel mogelijk veilig te stellen. En vervolgens gaan wij met de vrouw in gesprek. Betekent dat als je binnenkomt dat je gelijk kijkt, waar ligt de telefoon? En dan ga ik tussen de dame en de telefoon instaan, zodat ze die niet kan wegmaken of de simkaart kan opeten of noem maar op. Bijvoorbeeld. Ja. Want zijn ze daar, vooral slachtoffers en mensenhandel, zijn die geïnstrueerd ook op het wissen van sporen zodra de politie komt? Nou, kijk, de vrouwen die inderdaad in de uitbuiting zitten, die hebben wel van tevoren door hun uitbuiter heel nadrukkelijk opdracht gekregen hoe ze moeten optreden zodra we binnenkomen. En dat hoort dus bij, zorg dat je mobiele telefoon wegraakt. Sporen proberen weg te maken, maar ook het verhaal ophangen dat er niks aan de hand is. Ja. Die technologie, hè, dus nu het gaat met, al deze 06-nummers zijn prepaids. Het staat nooit op naam en nummer. Je weet niet precies welke vrouwen het zijn, of het ook echt die vrouwen zijn, überhaupt die op een foto staan of die omschreven staan. Jullie hebben software die automatisch gaat scannen. Zie je ook dat mensenhandelaar ook steeds technischer worden en steeds beter de techniek in handen hebben om proberen jullie te ontwijken of hun zaken te doen? Ja, kijk, wat we zien dat ze natuurlijk slimmer worden. Dus we zien aanbod vanuit het buitenland komen. Advertenties die in landen geplaatst worden waar wij uiteindelijk voor ons weinig te halen valt. Maar we zien ook dat ze steeds minder fouten maken in de advertentie. Dus waar voorheen bijvoorbeeld een advertentie met heel veel taalfouten opvallend was, zien we nu alweer dat mensenhandelaren zorgen dat er in een advertentie keurig Nederlandse taal staat, waardoor die door de zoekmachine niet meer naar boven gehaald wordt. Ja. Hoeveel contacten leggen jullie zo per maand? Nou, wij proberen wekelijks dit soort controles te doen. En dan praat ik even over door heel Noord-Nederland. En op een controleavond, als het mee zit, dan komen we op 1, 2, soms 3 locaties terecht. Juist. En hoe vaak zijn die controleavonden? Nou, proberen minimaal 1 keer in de week ergens in Noord-Nederland. Ja, dus sowieso bij 12 van dit soort prostituees in Noord-Nederlands komen die elke maand. Zijn jullie nou een stoplab? Dus zijn jullie zeg maar de druppel op de gloeiende plaat? Of zorgen jullie echt dat mensenhandel en uitbuiting vermindert? Nou, ik denk dat wij niet alleen als politie, maar in de hele keten, zoals wij het altijd noemen, samen met bijvoorbeeld Vier Friesland, maar ook met gemeenten en andere organisaties, ons best doen om zoveel mogelijk uitbuiting te voorkomen en tegen te gaan en op te sporen. Dat het nog steeds plaatsvindt, ja, dat weet ik ook. Maar wij zeggen altijd, elk slachtoffer minder is er één voor onze goede winst. Nou, hartstikke klopt. Fantastisch, fantastisch werk doet u. Applaus voor Herro Scheper van de politie. Dank u wel. Mag je de microfoon aan Irma geven. Bedankt voor uw komst. Neemt u weer plaats. Ja, ook een kant waar technologie en seksualiteit een rol spelen. Nou, Irma, ze zit hier al de hele avond. Ik ga haar een beetje naar voren halen. Misschien wil je even mijn microfoon beter houden. Ja, ze is dus wel 48 kilo. Dit is Kitty. Een heel moderne, hypermoderne sekspop van siliconen gemaakt met een stalen skelet. Gekocht op Marktplaats van een kunstenaarskoppel die zeiden dat ze maar 1 keer hadden gebruikt. Nou, daar ging je dan maar vanuit. We moesten aardig opbieden tegen anderen. Zit hier al de hele avond, jullie hebben haar al kunnen zien. Jim Herro Schenkin. Waarvan Jim wil haar even vielen. Waar zei het van, dat wil ik wel even... Ja, kom maar. Ja, toe. Ja, ik zie dat je het wilt. Kom maar hoor. Ja. Kom maar even, dan kan je even... Ja, nou, dat dacht ik. Nou, kom erbij. Jullie hebben een beetje hetzelfde haar.
Kom, hoi Jacco, kom het podium op. Hoi, wie ben je? Waar bist je? Lena. Lena. Nou, Guinea Gang. Ja. Wat zei je? Koud. Ja, het is niet... Jammer. Hij had haar liever wat warmer gehad. Nou ja, ik denk iedereen wel toch? Ja. Ja, maar verder wel mooi. Mooie pop. Ja, had je dit verwacht dat het zo zou voelen? Ik had geen idee, daarom kwam ik hier. Hè? Ja. Ja. Ben je klaar of wil je nog... zou je? Oké, ze zit hier al heel lang, maar op de stream mij het net. Dus maar even zien hoe het toch met filmjen. En nou komt natuurlijk moment suprême. Een striptease. Nodig. Zo dan maar even. Zo ziet ze eruit. Ja, alles zit erop en eraan. De rest, mij aas en ik nog wel besjen. Irma, er wordt natuurlijk een beetje lacherig gedaan. En mensen vinden het ook een beetje gek. Maar is het eigenlijk wel zo gek? Nou ja, en trouwens, Marianne was die BH fatsoenlijk uitdwaan. Dat slag ik me net. Kom maar on. Want dan zit er wat beter uit. Is het eigenlijk zo gek? Nou ja, weet je, de meeste mensen zullen denken, een sekspop. Het voelt wel een beetje gek. Dit is niet gemiddeld om hier een relatie mee te hebben natuurlijk. Maar er is een markt voor en er is een hele groep mensen die hier best heel gelukkig van wordt. En welke groep mensen is dat? Ben jij die al tegengekomen bijvoorbeeld? Jawel, niet zo heel veel hoor in mijn praktijk. Ik begin van de avond noemde ik je al Japan. Hè. Daar heb je zelfs een bordeel met seksdolls. En daar is ook een hele groep mannen die zo verlegen is. Het gaat eigenlijk over de mensen die heel veel moeite hebben om in contact te komen met een ander mens. En dan kan je masturberen. Je kan contact hebben via porno. Maar je kan ook de liefde bedrijven met een pop. En dat is niet alleen maar lust. Mensen kunnen echt liefdesgevoelens voor poppen hebben. En deze is koud, maar ze zijn er ook verwarmd. Ja, met een USB-stick heb ik ook gezien. Dan kunnen ze in een USB en dan worden ze wat warmer. Deze poppen worden steeds realistischer. Ja. Je kan zelf kiezen voor hoe het eruit moet zien en wat het allemaal moet kunnen doen. Wij hebben gezocht. Dan ga je kijken ook, net als we altijd doen als we iets nodig hebben, op AliExpress. Of het daar ook is, maar dan goedkoper. En daar waren ook poppen bij die waren van formaat kind en die leken ook heel kinderlijk. Is dat wel een wenselijke ontwikkeling? Nou, weet je, de meeste poppen hebben wel echt vrouwelijke vormen. Er zijn ook mannenpoppen trouwens, niet zo heel veel. En die hebben borsten en heupen, dus dat zijn geen kinderlijfjes. Ze hebben vaak wel wat naïeve kopjes. Nou ja, dat. Blijkbaar is dat prettig. Maar ik denk niet dat we bang hoeven zijn dat een sekspop, een seksdol, pedofiele acties in real life in gang zet. Zeker niet. Okay. En stel dat je een pedofiele voorkeur hebt, dan kan je ook echt niet zo heel veel aan doen. Dan kan je het toch maar beter met een pop doen dan dat je je vergrijpt aan een kind. Nou, interessant. We gaan even naar Jasmine, want ik heb begrepen er is een vraag. Jasmine, van wie is er een vraag en wat is de vraag? Er is een vraag binnengekomen van Roelie Keulen. En dat is de vraag, de seksindustrie is inmiddels al zo ver wat betreft technologieën. Wat kan daarin nog meer ontwikkeld worden? Kunnen we nog meer ontwikkelingen verwachten? Ja, Irma, want we hebben natuurlijk nu een pop. Wij konden niet een robot betalen, maar ze zijn er ook al met een persoonlijkheid. En dan kan je programmeren of ze wel of niet zin in seks hebben. Wat voor ontwikkelingen zie je daar? Nou ja, precies wat je noemt. Hè. Het worden echt mensen waar je mee kan interacteren, die ook handelingen kunnen uitvoeren. Je hebt toch ook voor kinderen hoe heet die dingen, die tamagotchis, die baby's die gaan huilen, die je moet eten geven en zo. Mm-hmm. Dus dat heb je ook op het gebied van seksualiteit. Ja. Ik heb wel eens me laten vertellen ook dat bijvoorbeeld bij zwaar autistische mensen ook deze poppen een uitkomst zijn. Kan je daar iets over vertellen? Ja, weet je, als je heel veel moeite hebt in contact maken, maar wel seksuele lustgevoelens hebt, dan is dat natuurlijk een fantastische uitkomst. Ja, ik vind dat helemaal niet een foute ontwikkeling. Nee.
Alleen het wordt een beetje gek als we onhandig worden in het contact en daardoor nog alleen met poppen gaan doen. Dan wordt er wel iets heel magers, maar dat geloof ik helemaal niet. Nee, dat is Nee. laten we dat net hopen. Irma, ik wil jij van harte bedanken voor deze joen. Applaus voor Irma. Dankjewel. Als je nog een vraag hebt, die je net stellen, dwarden, dan mag je dat eerst nog wel even. Want is nog even. Als je nog een vraag hebt die je niet durft te stellen, mag dat straks nog wel even. Applaus voor Kitty. Nou, toch wat een Ja, Jacco. lachjes applaus, ja. Applaus voor Kitty, inderdaad. Wij hebben voor we afsluiten nog even hier een intermezzo achter. Ja, voor zeker, het item van volgende week. Ja, klopt, absoluut, dat weet ik. Hè. Dus, dames en heren, Kitty komt te koop. Kitty komt te keer, want ja, niemand van ons hoeft daar te houden. Dus ze verschijnt binnenkort op Marktplaats, maar u mag vanavond ook een bod doen. Voor €500 is ze van u. €400 is ze van u, ja. Dan gaan we nog even eerst naar Jasmine. Want we hebben natuurlijk de meest originele Facebook-vraag en die de prijs krijgen. Dus Jasmine, wie had de meest originele Facebook-vraag? En wie krijgt de €50 om te besteden in de webshop van Talita? Nou, het is natuurlijk hartstikke lastig om een winnaar te kiezen, maar die hebben we wel gekozen. De winnares is Lilian en die kan dus voor €50 bij easytoys.nl iets kopen wat ze leuk vindt. Zij had namelijk de vraag gesteld over hoe we seks makkelijker toegankelijk kunnen maken voor jongeren. Dus gefeliciteerd. Goed, nou, applaus voor de prijswinnaar. Stuur even, ja? De prijswinnaar dus, stuur even een persoonlijk bericht naar Ipen Up. Dan zwaar je wie, dat de bon die terugkomt. Iedereen hier in de zaal bedankt. Ik wil nog graag even praten over wat er oorweek is volgende week. En, want dan geven we het namelijk over robots. En bij mij stiert Mijnke Noordam. Mijnke, vertel eens, want dit is wel heel bijzonder. Wie hebben we hier? Dit is een personage uit Pluto. Een voorstelling die de komende dagen wordt gespeeld aan de overkant in de Harmonie. En dat is een science fiction robot detective verhaal, gebaseerd op een beroemde manga-strip, Astro Boy. Dit is Ali. En Ali is een van de robots in de voorstelling. Deze ziet er echt uit zoals we een robot in ons hoofd hebben, maar we hebben in de voorstelling ook een heleboel heel erg op mens lijkende robots. Het is een hele bijzondere voorstelling, toch? Ik vind hem heel bijzonder. Hij komt uit Japan en hij staat uniek in Nederland morgen bij ons in de culturele hoofdstad. En wanneer nog meer, behalve morgen? Welke dagen zijn ze hier allemaal nog? Donderdag, vrijdag, zaterdag, 15, 16, 17 februari. En Ali wil jou graag een bos bloemen geven. Ali, nou, dankjewel. Nou, Ali, bedankt. Meesken, dus als je nog naar Pluto willen, dan kan dat. De komende dagen nog in de Harmonie. Keep je die kaart, dat word je echt mijn meidje. En oren weken hebben we het namelijk over robots. Dan heet het programma Help de robots komen. Er zijn net al een heel soort gasten die dan komen. Maar ook een heel soort verschillende robots. Zorgrobots, oorlogsrobots, robots die dus helpen, robots die helpen op een plaats. Daar is wat oren wie koer. Wees dan weer welkom hier in Neushoorn. Kom eens een keer del van achter de stream bij. Meestal hem alle bedankt en oren wieken. Friso, take it away.